Meer talen, meer toekomst. Hield dit meer squalen weer drietalig. Moeten brengen green cheese. Boterham, groene kaas. Bread and green cheese. Butter, bread and green cheese. Cheese. In het gebouw van de Frieske Academie in Ljouwert wordt onder andere werken aan het wetboek van de Frieske taal. Geen wet uit het verliezen en het nou zal de meewerkers ontkomen. Net alleen in ouderwetse kaartenbakken stiert de taal opslaan, maar ook wordt te werken om alles in boekvorm op te slaan. 20 delen binden ook klaar. En in de toekomst zal alles ook via de computer te broeken wezen. Maar met het opslaan van een taal is men er net verzels. Een taal moet ook stiepen worden. Janne Wietske de Vries is deputaire van de provincie Friesland en gaat onder andere over de Frieske taal en het onderwijs. Wij bezieken uitnodigen taalbeleid te vieren. Wij willen heel graag dat mensen meedenken over hoe je het Fries meer zichtbaar maakt kennen en hoe het mensen het Fries broeken kennen, het praten, daaruit voor u het accent. En er binnen vanzelf een paar hele wichtige onderdelen en dat is het onderwijs. Daar luidt een sfeeraccent. De komende tijd binnen wij al 10 miljoen aan het investeren in het onderwijs. Om de kwaliteit van het onderwijs te verbeteren, maar ook het taalbeleid. Dus dat is hartstikke uniek dat we dat doen. En Squam komen we met plannen die bij ons sluiten. En dat hing natuurlijk heel wat af van die taalsituatie van die squallen. Dus wat de achtergrond van de leerlingen is. En in het ene geval gaat het om Fries als taal. En in het andere geval wordt Fries als instructietaal gebruikt. En in het andere geval best al maar de tweetalige squallen. Fries, Nederlands en Engels. Nou, en dat laatste, dat zijn echt uw paradepaadjes, kun je wel zeggen. Dat is net een Fries woord, maar dat vinden wij heel mooi dat plak vindt. Dat squallen hun terugontwikkeling naar het tweetalig onderwijs. Want het zou natuurlijk fantastisch zijn als Friesland daarmee voorop in Nederland, maar ook in Europa. Ja, het moet van twee kanten komen. Wij kunnen als oerhiet heel stimulerend wezen en we kunnen daar dingen bij de wet regelen. Dat hebben we ook dienen. Maar de mensen zelfs moeten ook in actie komen. En dat zoek ze graag willen, dat de taal vanuit de mensen zelfs komt. En dat die ook naar squallen gaan en vragen van wat doe je met taalbeleid. En mijn baan had ook recht op meertalig onderwijs. Dat gunnen wij toch eens baan. Nou, en ik zou heel graag willen dat het van twee kanten komt. Wij doen er alles aan als provinciale oerhiet. En mensen zelfs ken ik een heel soort waan. Ik ben zelfs ook het product van meertalig onderwijs. Ik ben opgegroeid in Grauw en ik zie het op de eerste experimenteerskwallen. En ik had lezen en schrijven geleerd in het Fries. Nou, en ik geloof net dat ik daar nog zo min van worden ben. Dus ik zou dat echt als voordeel, hoe jonger als je in aanraking komt met meer taal, dat is echt mijn eigen ondervinding. Hoe makkelijker als je letteren oortaal oppakst. En ja, dan ontwikkelt die persoonlijkheid op een hele mooie manier. Als Fries die memmetaal is en dan krijgt onderwijs in de memmetaal, dan is dat een voordeel. Want dat betekent dat je het Nederlands echt makkelijker leest en dat die algemene beheersking van talen, dat gaat vooruit. Dus dat is een voordeel. Dus is dat Fries hartstikke belangrijk voor Ben om dat mooi te krijgen. En het is ook heel belangrijk voor het ontwikkelen van die persoonlijkheid. Dan krijg je ook begrip voor andere culturen, omdat je dat van jongs af aan al mooi krijgt. En dat vind ik heel mooi. Ik zie de Friesen als vroedburgers. Ik zie al hier in- en uitvliegende Friesen in de komende jaren. Dat zal heel veel meer taal nemen. Maar dan komt je waarom? Omdat hier laat die boeien door landstje weer en bij die memmetaal, je bent thuis. En hier kiest ik weer wat helje en je brengt ook weer wat. Dus dat zorg ik voor me. Je moet er net zo eng op de postzegel van Friesland denken. Maar wij zijn vroedvriezen en daar zit die meertaligheid gewoon bij. Gewoon. Meer weten? Friesk.nl